Ja hoor, het is weer tijd. We gaan verder met Crash Bandicoot, The Wrath of Cortex. Dit is Astral hier. En we gaan verder in het element water. Het ziet er al gelijk hartstikke mooi uit trouwens. Dit prachtige stuk land. Het is aan het regenen. Alles is blauw. En het is prachtig. Het eerste wat ik heel even wil gaan bekijken is onze nieuwe super mooie ability. We kunnen namelijk op de zwarte knop drukken. En dan kunnen we op onze tenen lopen. Oh, dat is super chill. Ik weet alleen niet waar ik het voor ga gebruiken. Het is in principe wel handig om te hebben. Maar ik weet nog niet waar ik het voor zou kunnen gebruiken. Maar goed, we gaan gewoon beginnen. Ik heb geen flauw idee wat dit allemaal voor levels zijn. We gaan gewoon beginnen aan het eerste level Jungle Rumble. En we zien wel waar we komen. Ik heb deze levels vrij weinig gespeeld. Ik heb het voornamelijk heel vaak gehouden bij de eerste 5 omdat ik die kon. Hoe durf je onuitgenodigd mijn domein te betreden? Houd je grote mond. Ik zal je wel eens een toontje lager laten zingen. Ik ben ontzettend benieuwd wat je plannen zijn. Ik geloof dat we weer in deze bossfight in een bal gaan zitten of zo. Dat we moeten rollen. Maar hoe dat nou zit, weet ik ook niet. Ik heb deze bossfight nooit gespeeld. Maar misschien dat dat nog wel komt. Deze let's play. We gaan gewoon aan de slag in Crash Bandicoot The Wrath of Cortex. Dit eerste level ziet er in ieder geval niet uit als een jungle. Het doet me eerder denken aan een oerwoud. Is dat hetzelfde trouwens, een oerwoud en een jungle? Ik heb gewoon serieus geen flauw idee. Oh mijn god. Opeens gaan al die kratten in één keer kapot. Oké, deze gaan we even stuk maken. Boom! Oké, deze dingen die gooi je dus met pijlen. Hoppakee. Zo, ja, dan ben je dood. Helaas, pindakleefkaas. Een nitro. Ja, natuurlijk. Want nitro's die zijn altijd ontzettend chill. Dat was sarcasme. Ik heb trouwens een soort van idee wat hier gaat gebeuren. Want ik heb dit level wel een paar keer gespeeld. Maar het zou ook kunnen zijn dat ik me vergis. Waarschijnlijk moet ik zo meteen in een autootje zitten. En dan word ik achtervolgd door een neushoorn of zo. Maar nogmaals, ik kan me ook vergissen. Eens even kijken. Dat ziet er in ieder geval al veelbelovend uit. Dit gaan we even slopen, want ik hoef dat krat niet. 36 levens. Levens verzamelen gaat als een tierenlier in dit spel. Het is ook niet bijsters moeilijk om kratten, om levens te verzamelen, geloof ik. Van wat ik er tot dusver van heb gezien in ieder geval. En ik geloof dat ik zojuist echt een hele grote fout heb gemaakt. Ik wilde namelijk die Aku-Aku-ding gaan pakken. Maar dat kan nu niet meer. Dat is pittig vervelend. Ik loop over het water. Betekent dat dus dat we zometeen in dat karretje springen? Want dit komt me heel bekend voor. Maar dat komt ook omdat ik dit spel aardig veel gespeeld heb in mijn verleden. Oké. Hup. En een TNT blokje. Ah, jammer. Ik zat te hopen dat er een soort hoe heet het? Splash effect van, weet je wel? Dat het water meebewoog met de explosie. Maar helaas, dat gebeurde niet. Zit hier achter wat leuks? Ik zie hier in ieder geval vrij weinig. Gebeurt hier ook iets of zo? Hier gebeurt toch helemaal niks? Waarom maken ze daar dan een lege ruimte? Oprecht, ik vraag het me serieus af. Waarom maken ze daar een lege ruimte als er niks te vinden is? We hebben een checkpoint. Ja, zie je wel. We hebben een karretje zometeen waar we even in moeten gaan lopen. Maar laten we eerst wel even de bonus doen. Want de bonus is altijd eventjes. Dat is priority in mijn Crash Bandicoot video's. Volgens mij was er in deze zone ook nog een ander ding waar ik ontzettend veel moeite mee had toen ik het voor het eerst speelde. En dat is dus namelijk Ik weet eigenlijk gewoon niet meer wat het eigenlijk was. Het was volgens mij iets van een er was een level, dus zat je in een vliegtuig en dan had je geen enkele vorm van ammunitie. En je moest dingen kapot schieten ofzo, denk ik. Maar zoals ik al zei, oh mijn hemel, hoe willen ze dat ik dit doe? Een lange sprong? Dat kan ik toch niet? Serieus? Welke persoon heeft dat bedacht? Oprecht.
Oké. Ja, nee, daar ga ik niet eens bij komen, man. Dit is echt gewoon een complete vorm van bullshit. Oh, come on! Are you kidding me? Oké. Ja, hup. Deze kratten, sommige kratten zijn in deze bonus echt niet te halen, joh. Ik denk dat dat het hele ding is hier. Volgens mij was dat ook de bedoeling, trouwens. Maar oké, het zal wel. We hebben de bonus in ieder geval gehaald. We missen 10 kratjes hier. Dan missen we dus waarschijnlijk ook een heleboel kratjes uiteindelijk in het einde van dit hele level. We hebben in ieder geval een extra leven. Nog een extra leven? Nee, helaas niet. Shit. Oké, ja, kijk hier. Nu komen de neushoorns. Wat? Hoe verwachten ze dat ik dat doe dan? Wacht even, moet ik toevallig de trigger ingedrukt houden ofzo? Of hoe werkt dit? Oké. Zo lijkt het goed te gaan. Maar de A-knop laat me dus blijkbaar remmen ofzo? Oh nee, ik moet echt de trigger ingedrukt houden. Want daarmee geef je dus gas. Ik vind het ook echt heel fijn dat je een tutorial krijgt in dit stukje. Nee joh, gewoon gelijk even neushoorns op je pad gooien. En zoek het maar even uit met je reet. Komt vast wel goed. Ja, ja, je zag het. Komt helemaal niet goed. Dus die persoon die dat heeft bedacht... is echt een... Mongool geweest. Waarschijnlijk. Of misschien dachten ze wel van... deze persoon heeft vast wel eerder een Crash Bandicoot game gespeeld. En... dat zou misschien kunnen, maar ik ben nooit echt in een karretje geweest in een Crash Bandicoot game. Dus ik heb geen flauw idee. In ieder geval... holy shit. Er zit zelfs een kleintje bij. Oh, dat is op zich wel cute. Alle Nitro Spains trouwens. Dat is wat je krijgt. Als je wordt geraakt door een Nitro, dan ben je gewoon gelijk dood. Dus waarom leggen ze overal Nitro's neer? Om het even lekker moeilijk te maken. Want ja, een Crash Bandicoot game... Crash Bandicoot is er niet onbekend om makkelijk te zijn. Crash Bandicoot is er onbekend dat het uitdagend is. Dus ja, geef maar even lekker veel obstakels waar onze spelers even overheen zullen struikelen. En zoek het maar even lekker uit. En hoppakee, we hebben het einde zo te zien zo goed als gehaald. Want ik zie een kristal... die pakken we op en we gaan even lekker naar het einde van de level. Hoeveel kratten missen we? Echt gewoon 13 kratten. Oh, dat is echt best wel bad eigenlijk. We hebben letterlijk 8 minuten gedaan aan 1 level. Dat is echt fantastisch. Oh. Dat is best wel beschamend eigenlijk. Oké, we gaan naar het volgende level. Wat was eigenlijk het level met die vliegtuigen? Seashell Shenanigans. Banzai Bonsai. Help we zinken. H2O no. Ik geloof dat we heel veel onderwater levels krijgen in deze wereld. Shit. Ik ga deze proberen. Dit klinkt als een leuk leveltje. Waarschijnlijk is dat het echt totaal niet. En heb ik mezelf echt diep in de shit gewerkt. Maar we gaan het wel gewoon zien. Ik ben ontzettend benieuwd wat hiervan komt. Bezig laden. Waarom staat het niet bezig met laden? Waarschijnlijk omdat het te lang is en omdat het gewoon veel te veel ruimte inneemt dus. Maar goed, maakt niet uit. We gaan wel gewoon zien wat er gebeurt. Oké, hierom heet het dus H2O no. Oké, dit willen we wel even zo. Boom! Krijgen we daar alleen geen leven voor? Nou ja, het zal wel. We kunnen kwalletoon maken. En mensen die zeiken over fucking... hoe heet het nou? Super Mario dat die dieren mishandelt. Kijk naar deze fucking shit dan. Dit is geen dierenmishandeling blijkbaar. Ik bedoel, ik maak fucking kwallen dood. Ik vind het zo mooi. De Pita die heeft gewoon een keertje lopen klagen dat Super Mario dieren zou hebben mishandeld. Kijk hiernaar dan. Ik maak fucking kwallen dood. En dit is geen dierenmishandeling volgens de Pita blijkbaar.
Make up your fucking mind. For real. Gewoon. Dit is. Oh my god. Ik raakte dat ding niet eens aan, man. Dit is echt de grootste bullshit die er bestaat. Zie nou dat ik dit level nooit heb kunnen halen. Dit is een onderwater level. Dat al ten eerste. Ik ben al sowieso gewoon niet goed in onderwater levels in het algemeen. En ik bots tegen dat ding aan. Hoe krijg je dat voor elkaar, hè? Zo. Nou, zo dus. Zoals je ziet. Eens even kijken. We gaan gewoon even proberen dit level te halen. Dat zou wel even heel erg chill zijn eigenlijk. Nee, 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 nee. Niet tegen die kwal aanlopen, Crash Bandicoot. Crash is echt een fucking debiel gewoon. Maar dat ben ik ook. Dus op zich, we lijken aardig op elkaar. De explosies in het spel zien er ook echt zo goed uit. Het is dan wel niet de meest moderne game. Maar er zijn gewoon dingen die zien er zeker... Ik ga 3 keer dood op hetzelfde punt in hetzelfde level. Goed bezig, Astral. Het is echt waarvan je zit... Yo, kan je beter dan dit? Waarschijnlijk niet. Want ja, ik ben over het algemeen gewoon rete slecht in dit spel. Oh, dat is echt gewoon erg dit. Oh, oké. Rustig. Die Nitro's die moeten we gewoon vernietigen. Die dingen die zijn best wel gevaarlijk. Deze. Huppakee. Er zijn ook gewoon over het algemeen in het spel best wel veel dingen waar je aan dood kan gaan. Ja, dat is eigenlijk best wel erg. Echt. Alles wat je kan bedenken. Zou je doodmaken. Kijk, zelfs deze fucking scientist die ik net al eventjes heb doodgemaakt. Zelfs die maken je dood. Waarschijnlijk ook omdat het wetenschappers zijn van Dr. Cortex. Ik heb trouwens de backstory gezien van Crash Bandicoot. Zijn deze vissen giftig of zo? Waar slaat het helemaal op? Waarom ga ik constant dood aan hetzelfde ding in hetzelfde level? En natuurlijk ben je weer terug op het begin van het fucking level. Nou weet je wat, fuck dit. Ik ga dit level wel gewoon even oefenen behind the scenes. En hopelijk dat ik er beter in word. Fun fact over deze Xbox controller. Dit is niet de Xbox controller die ik heel lang geleden gebruikt had. Sterker nog, dit is niet eens de Xbox die ik jaren geleden had. Ik had namelijk ooit een transparante Xbox gehad. Zeg maar een grijze Xbox. En die Xbox die was... we gaan in de tussentijd even Bonsai denk ik spelen. Die Xbox die was wit. En daar kon je een soort van doorheen kijken. Het was niet helemaal doorzichtig, maar het was een soort van doorzichtig. Het was een best wel vet ding en ik heb er heel erg veel plezier aan gehad. Alleen dat ding, daar raakte ik op een gegeven moment de kabels van kwijt. En de controllers waren op een gegeven moment ook gewoon stuk. En ik vond het zonde om alles wat ik had van die Xbox weg te doen. Zeker ook gewoon omdat ik op een gegeven moment wel een soort van let's play wilde doen van een Crash Bandicoot spel. Oh, we spelen trouwens als Coco. Oh, dat is wel lachen. Oh, dat is wel leuk. Ik denk dat wel leuk is. Lijkt me heel leuk in ieder geval. Om als Coco te spelen in dit spel. Moet je niet verdrinken natuurlijk. Coco kan blijkbaar trouwens niet zwemmen. Wat ik heel erg bijzonder vind. Maar goed. Dat is dus even het hele ding. Dus ik heb gewoon bij de kringloop een hele nieuwe Xbox gekocht op een gegeven moment. En dat is dus de Xbox waar ik die op speel. En daar zat deze controller bij. Deze zwarte controller. En ik ben er blij mee. Want het is een vet controller. Oké. Ooievaar. Die pikt en die gaat... die maakt je dood. Waarom maakt alles in dit spel je dood? Ik vraag me serieus af. Je gaat dood aan letterlijk alles in dit spel. Dat is best wel erg eigenlijk. Het zou je maar gebeuren dat je gewoon in levensangst zou leven. Of dat je gewoon dood. Omdat je gewoon sowieso aan alles wat je tegenkomt dood kan gaan. Kijk, dan ga ik gewoon weer dood aan het water. Kan Crash Bandicoot niet zwemmen? Of nou ja, nee, wacht even. Ik speel als Coco, niet als Crash Bandicoot.
Maar Coco heeft meer EQ dan Crash Bandicoot ooit zal hebben. Waarom kan Coco niet zwemmen? Ik heb geen idee. Oké. Nu moet ik een beetje... Oké. Nee. Ja, nee, dat zou ik sowieso niet halen waarschijnlijk. Dus dat is... Ja. Dat was sowieso waardeloos. Ik ga dit nog één keer proberen en daarna zie ik wel hoe ver we komen. Want ik ga deze video is al ontiegelijk lang. Fuck dit level. Ik ga dit sowieso behind the scenes ga ik dit sowieso nog even verder spelen. Ik ga het spel voor nu even opslaan. Tenminste als het laadscherm even weg is. En dan gaan we in de tussentijd... dan ga ik ondertussen gewoon even lekker genieten van de meivakantie. We hebben meivakantie met z'n allen. Lekker toch? Dus we gaan even het spel opslaan. En dan zeg ik bedankt voor het kijken van deze video. Als je deze video leuk vond, je weet wat je te doen staat. Ik wens je een prettige dag verder. En graag tot de volgende keer. Doei!